we kennen elkaar al een aantal jaren. Alhoewel we 10 jaar niet gezien. 10 jaar niet gezien. Maar vorig jaar toen jij dus met mij in zee ging, om dat woord weer maar te gebruiken. Dat past bij ons. Toen was het inderdaad wel jaartjes geleden dat we elkaar gezien hadden. Ja. Maar ja, ik zeg al, het klonk gelijk vertrouwd. We hebben wat repetities gedaan in het gebouw waar onze geluidsman zijn spullen heeft opgeslagen. Kun je lekker rustig met geluid en alles wat daar bij de hand is, kun je lekker ongestoord repeteren en aan elkaar wennen. En het repertoire helemaal doorgenomen en het staat nu als een huis. Dus ja, we werken lekker samen ook door het land. Dat gaat prima zo. Waar kennen jullie elkaar van? Nou, vroeger in Rotterdam was hij gastheer op een boot. Zo gezegd eigenlijk een kapitein. En toen moest ik voor een band daar gaan invallen. En toen hebben we elkaar een paar keer tegengekomen. En we zijn dan een paar keer met elkaar meegereden omdat we vlak bij elkaar wonen. Maar eerlijk gezegd, inderdaad, we hadden elkaar echt 10 jaar niet meer gezien. Dus ja, elkaar voorstellen moest je niet meer. Maar je moest elkaar wel leren kennen. Want het is niet zo dat we elkaar goed konden toen. Hè? Nee, het is meer van ziens zo. En een keer hallo en een gesprekje. Maar ja, en dat gaat goed. Het was wel wennen voor mij, vooral omdat het Nederlandstalig is. En je toch de puntjes op de i moet zetten. Want kijk, hij zingt bepaalde nummers al inderdaad 40 jaar. En hij heeft die timing, hij heeft die setting van die woorden. Ja, en dat is voor mij inderdaad echt to the point. De nummers inleren, ja, dat moest dan gebeuren. Terwijl ik eigenlijk van originaliteit Engels zing. Ja. Dus dat was voor mij de grootste overgang. Ja. Tuurlijk klinkt de totaalsound nu anders, maar dat geeft niet. Het gaat ook om het nummer zelf en ze vult het prima in. En het is gewoon nog steeds een man- en een vrouwenstem. Ja. En die op een gegeven moment in het refrein lekker 2 stemmen gaan. En als dat goed en mooi en zuiver gezongen wordt, dan is het oké. En we hebben nu ook weer met Marco een hartstikke leuk nummer. En ook de vorige met onze eigen eerste nieuwe single was ook een prima nummer. Dus ja, zo gek veel verandert er niet.